van kind af aan was ik al bezig met bedrijfjes op te zetten, al vrij jong. Ja. Begon dan in de alarmsystemen op middelbare scholen zeg maar, te verkopen. Vanuit mijn studietijd ben ik een internet access provider gaan oprichten. Dat vind ik nog steeds een van de leukste ondernemersavonturen die ik ontwikkeld heb. Want het internet kwam toen op. Iedereen wilde het internet op, maar het was lastig en moeilijk. Het begon in de hypothecairemarkt in 2005. Mijn oudste broer Ronald die zat in de hypothecairemarkt. En het was lastig om nog vetten online aan te vragen of te vergelijken. En wij maakten eigenlijk een portaal waarbij het vrij eenvoudig kon doen. In 3 stappen. We brachten de hypotheekmarkt eigenlijk in kaart. Dus alle rentetarieven op rijtje. En ik kon vrij eenvoudig in 3 stappen eigenlijk een hypotheekofferte aanvragen. En dat was in die tijd nieuw en handig. Ja. En werd er ook en masse gebruik van gemaakt. Je bracht gewoon leads aan. Ja. En jij verdiende per lead. Ja, of per afspraak. Dus we hadden, naast dat we de leads genereerden, maakten we ook afspraken voor de financiële sector. Dus een aantal banken, een heel groot aantal tussenpersonen namen zeg maar, de leads of de afspraken af. Ja. En wij faciliteerden dat eigenlijk. En hoe groot werd dat? Nou, dat is in hoogtijdagen een mannetje of 25 geweest en een paar miljoen euro omzet. Het ging te goed, zou je kunnen zeggen. Ja. Wij hadden een commerciële deal met een grote energiemaatschappij in Nederland. Daar genereerden we eigenlijk leads en business voor, zou je kunnen zeggen. We waren een verkoopkanaal. En dat liep dusdanig goed dat men behoorlijk afhankelijk werd van ons als kanaal zijnde. En men besloot om eigenlijk dat kanaal naar zich toe te trekken. Als je het vanuit businessmodel krijgt, dan moet je wel veranderen. Dus als jij blijft zitten op je polissen business, dan is het de einde oefening op termijn. Ja. Dus je zult naar diensten toe moeten. Dat is bij in dit geval centraal beheer ook het geval. En ik denk dat het dicht bij je DNA moet passen.